Ja, wij van Docus maken regelmatig maaskantjes. Dat betekent dat we mensen, die bijzondere mensen uit onze omgeving, hier uit de Maaskant, wat nader leren kennen. En een van die zeker niet gewone mensen, niet van 13 in een dozijn, is Cedes van Puiveld. Cedes, vertel eens, wanneer ben je geboren? Ik ben in 1967 geboren. Waar? In Geleen, in het ziekenhuis. In het ziekenhuis, maar daar woonden je ouders niet? Nee, die wonen in Stijn. En toen? Toen heb ik gewoon mijn jeugd doorlopen. En toen ben ik op mijn 13e, heeft men een hersentumor bij mij ontdekt. En die hersentumor die was behoorlijk groot en die zat tegen mijn oogzenuw aan. Dus die heeft daar ook de nodige beschadigingen aangericht. En dat heeft nu als resultaat dat hetgene wat mijn ogen zien niet meer doorgegeven wordt naar mijn hersens. Dus nu ben je blind, maar vroeger was je dat niet. Vroeger was ik dat niet, nee. Je hebt dus een hele tijd van de omgeving kunnen genieten. En toen opeens een operatie en dan word je wakker en is het donker. Nou, zo erg was het niet. Waarschijnlijk is nog een beetje achteruit gegaan, maar het was niet echt donker. Het is überhaupt niet, sowieso ook niet, nu niet echt donker voor mij. Maar mensen die afhankelijk zijn van braille om te lezen, die noemen ze maatschappelijk blind. En dat wordt in de volksmond al gewoon als blind benoemd. En dat is dan ook het duidelijkste. Ja, tussen blind en slechtziend, die grens is heel erg klein. Of die is heel erg groot. Tussen ziend en blind zit een heel groot grijs gebied. En daar moet je ergens slechtziend in duwen. Maar dan zit ik dus wel meer tegen het blind aan dan tegen het slechtziend aan. Ja. En je was toen 13, 14 jaar, zeg je. Je zat op school? Ja. Ik zat op de HAVO. En toen kwam die operatie en toen moest je van school af? Of heb je de school af kunnen maken? Nee, en toen moest ik van school af natuurlijk, want ik moest braille leren. Ik moest überhaupt leren omgaan met mijn handicap. Ja, ik kan me voorstellen, was je kwaad, was je verdrietig als je zoiets hoort? Nou, in eerste instantie ben je gewoon hartstikke kwaad, ja. Dat klopt. Ja, ik kan me voorstellen. En toen ging je naar Graven? Ja. In eerste instantie ging ik zelfs naar Nijmegen. Want in Nijmegen is een jongensinstituut, maar die hebben wel een NAVO als hoogste opleiding. En in Graven was het meisjesinstituut en die hebben alleen maar huishoudschool. En ik kwam van de HAVO en ik had dus echt geen zin om alleen maar huishoudschool gaan te doen. Ik had zoiets van, als ik nou die MAVO op dat jongensinstituut doe, kan ik daarna misschien nog de HAVO doen. En is dat gelukt? En dat is gelukt, ja. Je wilde wel, hè? Je zei, ik laat me niet in een hoekje drukken. Nee, natuurlijk niet. Waarom zou je? En toen je die HAVO had, wat ben je toen gaan doen? Toen ben ik in... Waar heb je overigens die HAVO gedaan? Thuis. Dus waar ik ook gewoon de brugklas heb gedaan en een stukje tweede klas. Heb ik de vierde en vijfde klas HAVO ook gedaan. Die kende mij natuurlijk nog en die kende een hele ziekteverloop. Dus dat was eigenlijk niet zo moeilijk om daar terecht te komen. Dus eigenlijk dat was de groene wand? Ja. En daar was men best wel bereid om iets voor je te doen. Ja. Hij had in die tijd natuurlijk braille geleerd. Toen had ik braille geleerd, ja. En toen had je de HAVO. En toen? En toen had ik de HAVO. En toen ben ik een dik jaar ben ik naar het LOARF gegaan in Apeldoorn. Dat is een revalidatiecentrum voor volwassenen blinden en slechtzienden. Dus daar wilde men mij eigenlijk dingetjes gaan leren die ik dus eigenlijk al kende. Dus zoals? Noem wat die dingetjes op. Ja, omgaan met je handicap en hoe ga ik koken en afwassen en ja. En hoe leer ik typen? Ja, god, dat kende ik allemaal. Dus waarom zou ik dat doen? En zij hadden ook een telefonistenopleiding. Dus toen heb ik maar die telefonistenopleiding gedaan. En toen ik die eenmaal af had, toen liep ik stage in Roermond op het gemeentehuis.
En toen belde iemand van het provinciehuis, die belde toen al meteen zo van, kan je bij ons op gesprek komen? Ja, toen was het voorbij Holland, hè? Ja. Want Zo van, ja. toen je daar eenmaal een voet tussen de deur had, toen was je ook binnen. Ja, toen was ik binnen. Ja, kijk, die wet was toen pas ingegaan, dat je zoveel procent gehandicapten in dienst moet nemen. En het nieuwe gouvernement werd gebouwd. En daar werd dus al rekening gehouden met een blinde telefonist of zo. Dus zij zaten daar met een centrale waar ze niks mee konden. Want ze moesten een blinde erbij hebben. Ja kijk, en daar paste ik dus perfect in. Ja. Maar dus, je ging dus werken op het gouvernement. En van Stijn naar Maastricht, hoe kwam je dan? Er zijn altijd mensen die op het gouvernement werken die ook van Stijn moeten komen. Ah, dus daar ging je mee karten, Ja. zou ik maar Ik zeggen. heb het wel geprobeerd om het met openbaar vervoer te doen, maar dat is geen doen. Als je om, Stijn ligt niet direct in het middelpunt van de wereld. Nee, luister. Als je om 8 uur moet beginnen, dan kan je om 6:30 of zoiets weg hier. Dat is toch geen doen? Nee. En als je klaar was met werken, dan wilde je natuurlijk ook nog wat doen aan ontspanning of zo. En wat deed je dan? Ik bedoel, dus ik ben weer ontspannen, pak een boek of ik kijk televisie of ik ga een trui breien. Ik heb ook boeken en ik kijk ook televisie. Ja, daar op een andere manier dan jullie. Maar ik kijk ook televisie. Hoe kijk je televisie? Ik zeg af en toe wel eens, ik kijk televisie met mijn oren. Ja, maar heel veel wat op televisie geboden wordt is ook dan Engels of er staat er wel een ondertiteling onder, maar die kun je niet zien. Ik heb een kastje hier aan de televisie en de techniek is inmiddels zo ver dat zodra die ondertiteling verschijnt, dan begint een andere stem mee te lezen. En dan drukt hij gewoon de stem van de televisie zelf weg. En dan leest het gewoon in het Nederlands voor. En de vader is. Maar je wilde natuurlijk ook nog wat contact hebben met jonge mensen. En hoe heb je dat geregeld? Ja, natuurlijk. Je ging naar dansles of zo? Ik ben inderdaad ook op dansles geweest. Ja. Wat was je lievelingsdans? Dat was mijn lievelingsdans. Een Engelse wals, denk ik. Ja. Daar hoef je mensen bij na te denken. Wat er drie vertellen. Ja. En zijn er nog andere leuke dingen gebeurd of zo op die dansles? Lag je goed in de markt? Ik denk het wel, ja. Ja, je kijkt er een beetje van Ja. bij, maar In eerste instantie, men had zoiets van, ik had dansles gehad in Nijmegen. Maar dat zou dus volgens mijn moeder al lang vergeten zijn, dus ben ik hier maar weer opnieuw begonnen. En mijn ouders zaten toen ook op dansles hier. En die hadden zoiets van, dan kom jij maar op die dansschool waar wij ook gezeten hebben. nee. Maar je hebt daar ook een belangrijk iemand leren Ja, kennen. ik heb daar ook mijn man leren kennen. Mijn man was toevallig die dansassistent. Oh, dat was de dansassistent. Ja, dat kan ik me voorstellen dat je hem niet meer los hebt gelaten. Ja. Je zegt, ja, mijn man leren kennen, dus je bent getrouwd. En dan kom je in een eigen huishouden. We hebben nog een stuk overgeslagen, denk ik, voor mijn gevoel. Want toen je terugkwam van dat instituut van Graven, toen kwam je thuis in de thuissituatie. Ja. Bij pa en ma en een zusje. En een zus. Die dus hun eigen huishouding hadden, gewend waren alles op hun manier te doen, alles voor jou wilden doen. En hoe werd dat opgevangen? Nou, in principe, ja, in eerste instantie wil iedereen je natuurlijk helpen. Maar ik ben er eenmaal niet het figuur wat overal mee geholpen wil worden, want zo leer je het zelf nooit. En dus sloeg je met een vuist op tafel en zei ik doe het zelf. Ja, en dan gaat het dus ook wel eens mis, maar dat moet je dan maar voor lief nemen. Ja, maar ik denk dat het voor hen ook wel iets betekent, want waren ze vroeger, was je zusje gewend om de sporttas meteen achter de deur neer te knallen. Of, ja, en dan kwam jij langs en dan viel jij erover, dus dat mocht niet meer. Nee, natuurlijk mocht dat niet meer. Dat heeft dus best voor hen ook heel wat betekend dan. Ik denk het wel, ja. Ja. Maar ze hebben het goed opgevangen.
En Zeker. toen heb je Ed leren kennen. En toen ging je trouwen. Toen moest je het allemaal zelf doen. Ja, ik had zoiets van, andere meisjes van mijn leeftijd die trouwen ook en die krijgen ook kinderen. Dus waarom zou ik het anders doen? Je hebt dus ook kinderen gekregen. Ja, voor kinderen te krijgen hoef je niet te Hoef je zien. niet te zien. Nee. Ja. Maar om ze op te voeden is het wel makkelijk als je het wel kunt. Maar er zijn ook best wel manieren te vinden om ze anders groot te krijgen hoor. Ja, dat blijkt wel, want je hebt ze groot gekregen. Ja. En zijn ze nu nog in huis? Nee, die oudste die is getrouwd en die jongste die studeert in Tilburg. En je moet dus eigenlijk nu weer alles zelf doen. Doe je de huishouding, poetsen, wassen, strijken, weet ik wat je allemaal... Ja. Ja, ik weet wel wat je allemaal moet doen in de huishouding, maar doe je dat allemaal zelf? Ja, dat doe ik allemaal zelf. Ja. En, Behalve de ramen wassen, dat doet de glazenwasser. ja, dat heb ik ook niet klaar. Ik kan me voorstellen. Dat ga ik dus niet zelf doen hè. Nee. Maar, en heb je nou ook nog hulpmiddelen die het mogelijk maken om überhaupt alles zelf te kunnen doen? En hoe kom je eraan? Dat zijn twee vragen ineens. Moet je eigenlijk Ja. niet doen, hè, maar... Ik heb een aantal hulpmiddelen, ja. Ik heb, waar beginnen we? Een braaimachine hier thuis. Ik heb een apparaat dat mij de post voorleest. Gaan en wat zijn de mogelijkheden? 3. School afmaken, Groenewald. 4. Naar Graven, Blindeninstituut om dagelijkse bezigheden te leren en hoe om te gaan met de beperking V/**5. Hoe leven we hier opgepakt? Ik heb dat kastje aan de televisie natuurlijk, wat ik net vertelde. Ik heb een sprekende computer. Aardappelcourgette ruikt in, hoofdgerecht voor 4 personen nodig, dubbele punt 2 courgettes in plakken 700 gram aardappelschijfjes 2 zoete uien, inringen 250 ml punt, slagroom 2. Grote vlot. 30 grams. 30. 35 grams. Ik zou best nog wel van alles vergeten. Nou ja, goed, dat is al heel wat, hè. Maar hoe kom je daaraan en hoe weet je waar je het moet halen? Dat is ons al heel gauw duidelijk geworden. Dat is, ook met name doordat we in het begin al met dat centrum voor blinden en slechtzienden te maken kregen. En blijkt dus dat je best wel veel van de ziektekostenverzekering kunt krijgen. En Je moet het wel goed kunnen onderbouwen, maar je krijgt het. En je moet ook een aantal dingen nog zelf doen dan, neem ik aan. Tuurlijk. Noem En op. kijk, als iemand We anders willen alles van je weten. Als iemand anders een fiets koopt, moet hij dat ding ook betalen. Ja goed, als ik een tandem koop, ja, moet ik hem tegenwoordig, die wet is iets veranderd. Dat moet ik trouwens bij de gemeente aanvragen. En de helft van die tandem moet ik toch net zo goed zelf betalen. Oh, maar jouw helft moet je voor Ja. jezelf betalen. Tuurlijk. Is ook niet meer dan fair. Ja, dat ben ik met je eens. We hoeven niet alles in de schoot geworpen te krijgen. Nou, dan vraag ik me af, er zijn ook luisterboeken en zo, hè? Dus Ja. is daar nou voldoende aanbod in? Of zeg je dat zou best wel wat meer kunnen zijn? Nou, om te beginnen, wij gebruiken niet echt de luisterboeken. Wij hebben de gesproken boeken, wat vrijwilligers allemaal inspreken. De dingen, en dat wordt op DAISY-formaat wordt dat gezet. En dat wil gewoon zeggen dat wij... Schap aandragen, maar Ja, dat is allemaal dat niet zijn- relevant. Je wilt het. Zullen we moeten zeggen, ja, het wordt gemakkelijker voor ons gemaakt om dan van hoofdstuk naar hoofdstuk te springen. Vroeger had je die cassettes, werd het allemaal opgelezen of ingelezen op cassettes, wilde je een hoofdstuk verder, was je een halve dag aan het spoelen. En komt dat nu voort ook uit, wat vroeger kan ik me herinneren, bestond er zo'n stichting Theofaan. Doen die ook nog iets voor jullie? Die doen ook nog iets voor ons. Ja, als wij zelf contact met hen opnemen. Zo van, als wij een hulpvraag hebben of zo, dan helpen zij je daarmee. En ja, ik krijg nu nog mobiliteitstraining vanuit daar. Dus er is dan iemand die met me naar Sittard gaat.
of zoiets dergelijks. Of in Beek met me de weg gaat zoeken. Ja, want je zegt nu de weg zoeken. En dan denk ik, ja, je hebt ook op een gegeven moment een hond gekregen. Ja. Kasper. Ja. En hoe ging dat? Hoe ging dat? Was dat een flinke vooruitgang voor jou? In eerste instantie niet. Vertel. Ik heb Casper gekregen omdat ik dus alle werkzaamheden in huis zelf doe. Je bent constant met je blindenstok, ben je constant met je pols bezig. En op een gegeven moment was die pols overbelast. En doordat je natuurlijk wel eens van een stoepje af dondert, ja. Dus dat ding had ik op een gegeven moment een of ander botje versleten, beschadigd, hier in mijn hand. En dat ging door mijn duim, zo door mijn hand, zo door mijn hand. Op een gegeven moment ging het zo en dan zo. En dan had ik zoiets van, ja jongens, hier moet iets aan gedaan worden. En toen heb je En dan nog- gaan ze dus inderdaad in het ziekenhuis zoeken. En dan hebben ze zoiets van, nee mevrouw, we kunnen niks vinden. overbelasting. Probeer je dan, zelfs dat zeiden ze niet, we kunnen niks vinden, dus gaan we weer naar huis. Probeer er maar mee te leven. En toen had ik Toen zoiets werd je weer van, kwaad. nou hier ga ik dus niet mee leven hè. Ik werd 's nachts wakker ik werd 's nachts huilend wakker van de pijn. Ja god, dat is niet iets wat je je inbeeldt hè. En toen had ik zoiets van, ik ga voor een second opinion, ik ga naar België. Dus kijk wat ze daar zeggen. Nou, om 1:30 was ik aan de beurt geloof ik. Om 5 uur stond ik buiten, ik wist wel wat ik had. Maar ze konden er net zo goed niks aan doen. Maar toen had ik wel, Ja, het had de naam gekregen. ja, het had een naam gekregen. Dat is ook nog, Dat maakte dat wat dat makkelijker. maakt het makkelijker. Want Ja. anders dan kan je kan moeilijk tegen iemand zeggen, ik heb iets, maar ik weet niet wat het is. Ja. Ja, dan kregen ze gewoon zoiets van... En als je dan een naam krijgt en ze kunnen er niks aan doen, dan ga jij denken, als dat komt doordat ik met die stok bezig ben, hé, dan moet ik iets anders zien te vinden in plaats van die stok. En toen is Casper, mijn geleidehond, in beeld gekomen. En hoe lang heb je die nu? En Casper, die heb ik nu 4 jaar. En zou je hem nog kwijt willen? Ik zou hem nu echt niet meer kwijt willen. Wat doe je allemaal met Casper? Ik Niet ga, alleen hier in huis rondlopen. nee, in huis doet hij trouwens ook niks. Hij gaat ook alleen maar lekker liggen te slapen in huis. Ja, maar ik vond wel net dat hij heel attent was toen je opstond om even naar de keuken te gaan. Hij is Stond heel hij erg even voor je gefocust klaar. op mij. Ja. Maar nog eens, wat doe je met Casper? Je gaat buiten met hem wandelen. Ik ga buiten met hem wandelen. Wij zijn verplicht met een geleidehond minstens een half uur los te laten lopen. Zonder riem en zonder tuig. Los. Dat hij zijn energie kwijt kan. En zijn behoeftes kan doen natuurlijk. Ja, natuurlijk. Maar Ja. je moet sowieso 3 keer per dag, minstens 3 keer per dag met hem uit. En dan ga ik naar de winkel met hem. En dan ga ik naar kennissen met hem. En ik ga ook in het openbaar vervoer met hem. Ik maak heel vaak wandelingen ergens in de landen. Zelfs met een club blind en slechtzienden. Maar dat zijn dan georganiseerde wandelingen. Dat zijn georganiseerde wandelingen, ja. Je moet alleen op het station zien te komen waar men zich ergens verzamelt. Het zij in Arnhem, het zij in Gouda, het zij in Groningen. Niet Je naast moet er de alleen deur. maar zien te komen. En hoe doe je dat dan? Met de trein. Dat zeg je tegen de hond station en dan loopt hij naar naartoe. Nee, zo makkelijk gaat dat niet. Ik weet het allemaal niet. Gelukkig. Stel dat de trein een kwart voor 7 's morgens moet hebben en ik zeg tegen de hond, ga naar het station en dan moet hij helemaal met me naar het station en zit dat lopen, ja. Hoe laat kan ik er weggaan? Ja, dat is een beetje ver. Maar hoe doe je het wel? Dan neem ik me hier in Stijn de bus en dan ga ik naar het station en zit er. Ja, maar hoe kom je bij de bus? Zeg je tegen de hond, als je weet waar de bushalte is en je zegt dan... Hij tweede weet straat inmiddels waar de rechts of zo. bushalte is, maar ik help hem een stuk op weg. Want zelf moet ik de weg natuurlijk ook op mijn duimpje kennen. Ja, dat zat ik me net af te vragen. Stel, ik nodig je uit om bij mij een kop koffie te komen drinken. En ik geef je mijn adres, maar
Die hond weet dat adres niet. Nee, Hoe doe je dat dan? maar ik moet het wel weten als het goed is. Ja. Heb je dan, kun je dan op Google Earth kijken of heb je daar speciale hulpmiddelen voor om uit te zoeken waar ik nou woon? In principe zou het kunnen, maar ik ben zelf nog niet zo vaardig. En ik heb eigenlijk ook geen zin om dat gaan uit te zoeken. Ik heb wel genoeg te doen als ik mijn hele huis moet onderhouden en zo. Ja. En dan heb ik zoiets van, heb ik daar tijd voor? Om daar een heleboel tijd in te steken? Dat zie je voorlopig nog niet zitten. Nee. Maar hoe weet je het dan wel? Heb je een landkaart of zo? Ik heb inderdaad een plattegrond van Stijn. Een gedeelte van de plattegrond. Want ja, dat ding, als je hem helemaal moet hebben, wilt hebben, dan is het ontzettend veel. In braille heb je dat. In relief, ja. Is dat weer verschil, braille en relief? Of is dat een ander woord ervoor? Relief is gebruiken ze voor plaatjes en dergelijke. Aha. Braille is puur schrift. En dan bekijk je dus van hieruit op die kaart of op dat relief waar je naartoe wil. En dan zeg je tegen de hond, tweede straat links, eerste straat rechts of die straat betaal je zelf. Ja, Dat weet je bijvoorbeeld, ja. Of je komt ook wel eens mensen op straat tegen en dan zeg je van, ik moet daar en daarheen, kunt u me een stukje weg helpen? dan. Ja, maar dat doen ze dan. Ja, dat helpen De daar. meeste mensen doen dat hoor. Ja, dat helpen daar heb ik ook nog wel een vraag naar. Ik heb wel eens het idee dat mensen ook te veel willen helpen. Heb je dat ook wel eens? Dat ze zich met dingen bemoeien waarvan je denkt, donderop kan ik zelf. Dat is er natuurlijk altijd, maar ja, de mensen willen gewoon helpen. Ze bedoelen het goed, dat moet je wel maar denken. Ja, ja. Ze bedoelen het goed en dan zeg je, Meestal wel, ja. ja, dan zeg je gewoon, nee dankjewel, ik kan het zelf. Nou, Heel netjes. komt er bij mij ook niet altijd zo netjes uit hoor. En de hond, ik heb ook wel eens gezien dat mensen die hond zitten aan te halen en zo. Hè? Ja. En- Helaas, dat gebeurt. En aangezien wij een hondje hebben die heel erg graag aangehaald wil worden, en die anticipeert daar wel even op. Ja. Maar dan ben jij de draad kwijt, of Ja, hij is de juist. draad kwijt. En als je hem uit moet laten, je zegt hij moet een half uur losrennen, dan kun je hem dus zelf niet in de gaten houden. Nee, dan krijgt hij een belletje om. Dus dat ik in ieder geval hoor waar die is. En een heleboel, ja. Ze zijn erop getraind. Je gaat dan Om met toch een echt vaste plek. Of Zo goed te luisteren. Ze zijn er gewoon op getraind. je doet zo, is dat genoeg voor hem om te doen? Nee, ik hoef maar zijn naam te roepen. en dan komt hij al aan. Ja. En je ziet hoe die nou reageert als ik zijn naam nou ja, dan gaat die Dan kop is hij- gelijk omhoog. Ja. Maar ik bedoel, als hij ergens in een weiland loopt en er zijn andere honden en of dat de een of andere onverlaat heeft daar wat neergegooid wat slecht is voor honden, dat kun je niet zien. Dat kan ik niet zien en daarom heeft Casper tegenwoordig een melkkorf om. Het ziet er wel heel akelig uit, weet ik. En hij bijt ook niet, want dat wordt me ook Dat regelmatig denken de gevraagd. mensen natuurlijk dan. Ja, dat wordt me dus regelmatig gevraagd, bijt die? Ja. Dan heb je wel eens de neiging om te zeggen, ja, dat doen ze altijd. Ze sturen een blinde op stap met een hond die dat bijt. Ja, dat is dat ze van hem afblijven. Ja. De hond die je kreeg. Hoe werkt dat nou? Als je nu naar het station wil, roep je dan tegen Casper station en dan loopt hij daar naartoe? Nee, ik zal met Casper, ik zal in ieder geval eerst naar de bushalte moeten. En dan help ik hem op weg naar de bushalte. Want ik heb nog een heel groot gedeelte van Stijn heb ik zelf op mijn netvlies zitten, omdat ik niet blind geboren ben. En dan heb ik hem dus enigszins naar de bushalte. Maar als er obstakels zijn, moet hij de leiding nemen. Moet hij zeggen van, hé, kom even doorheen. Dus paaltjes en vuilnisbakken en plastic zakken. En fietsen die midden op de stoep liggen en zo. Ja, en stoepjes. Ja. Ja, want in Stijn is in dat verband natuurlijk geen wereldstad. Je hebt hier
geen stoplichten die geluid maken, dus geen richels en de stoep waar je dus gebruik van kunt maken. Dus je hebt die hond echt nodig. Ja. Die regels die liggen verkeerd. Hoezo, die liggen verkeerd? Die liggen verkeerd. Als je zou oversteken hoe de regels het je aangeven, dan zou je dwars over de kruising moeten oversteken. En ik denk niet dat dat de bedoeling is. Dwars over de kruising. Ja. Die regels die moeten je aangeven dat er een kruising komt. En dat dus inderdaad ook een stoepje afkomt. Ja, maar dat doen ze niet. En dat doen ze niet, want ja, luister, ik maak er zelf geen gebruik van die dingen. Ja, Omdat ik de weg gewoon eigenlijk, te goed ken. ja. Op je harde schijf staat steen nog steeds. Ja. En later dan eens een keer iets fout gaan. Ja, sorry, dan heb ik een keer een gat in mijn broek of een blauwe knie. Maar dan is dat mijn eigen pakje aan. Nou, dat was dus Toch? dat was dus het station. Naar vaste plekken waar je naartoe gaat. Dat, Vaste plekken waar ik naartoe ga, daar help ik Casper. Ik help hem natuurlijk op weg. En als ik diezelfde route 3 of 4 keer gelopen heb en ik zeg iedere keer, we gaan naar de bakker. Weet je nog, we gaan naar de bakker. Dan zou ik wel hier afgaan. Dan doet hij dat ook. Je voert dus echt hele gesprekken van met hem. Ja, je moet ook interactie met de hond is heel belangrijk. En die hond die moet je dus ook uitlaten. En je vertelt me net dat hij een muilkorf om heeft. Ja. Ondanks dat hij niet bijt. Toen ik Casper pas had, toen heeft Casper toen bleef hij even lang achter. En toen is mijn dochter hem gaan halen, want die was wel toevallig bij me toen. En dan zegt ze van ja, nou zat hij aan een hele hoop macaroni te eten. En toen van, oh jee, doet hij dan, nou, dat mag hij toch eigenlijk niet doen. Dus wij lopen ons rondje af met Casper. We komen thuis en zij wil met Casper gaan spelen in de kamer. En zei ze, Casper, kom eens. En toen Casper zakte door zijn poten. Nee, En hij reageerde helemaal niet. En toen hadden we zoiets van, ja, wat is dit er nou? En toen kwam een andere dochter binnen en toen zeiden we, mam, dit is niet goed, bel de dierenarts maar. Ja, laat het nou weer net een weekend geweest zijn. Moesten we ook nog naar een dierenarts in Sittard. En mijn man die kwam ook pas net thuis. Dat was met de carnaval, dus die had nog een geschminkt gezicht en zo. Ik had zoiets van, we moeten met Casper naar de dierenarts in Sittard. Ja, die schmink die zat dus nog op zijn gezicht. En toen we eindelijk bij die dierenarts aankwamen, toen zei hij tegen mij van, Sedaas, haak even in. Want ik draag Casper en toen had ik zoiets van, oh help, is het zo erg? En toen heeft Casper inderdaad een paar dagjes aan de infuus gehangen. En toen had ik zoiets van, potverdorie, doe je er 27 jaar over voor je er eindelijk zelf aan toe bent dat je een hond wilt. En een hond kan accepteren. En dan heb je hem 3 maanden. Je moet eerst, ik weet niet hoe lang wachten. En dan heb je hem 3 maanden en dan zou je eigenlijk zo weer afgenomen worden. Je noemde net even je dochter. En je dochters zijn nu weer het huis uit, hè? Ja. Wat heeft dat nog voor jou betekend? Moet je weer alles zelf doen of deden ze toch al iets voor jou? Of weinig voor jou, laat ik het zo zeggen, zoals de meeste dokters. Die nauwelijks hun eigen kamer opruimen. Ja, hun eigen kamer, dat heb ik op een gegeven moment, die hoop ook maar opgegeven. Zo van, jij maakt rotzooi, probeer het zelf maar bij te houden. Ja. Maar hier in huis, heeft het hier in huis verder nog voor jou veel betekend? Ik had wel eens zoiets van, schop jij de keuken even. Zo van, ik doe de rest wel wat in mijn mogelijkheden zit. Maar de keukenschrobben, dat is, maar god, je ziet niet waar de vlekken zitten. Dus je ziet ook niet precies waar je harder moet schrobben en waar niet. En hoe heb je het nu opgelost? Hoe heb ik dat nu opgelost? Ik probeer het dus toch maar zelf te doen. En
Blijft er maar zijn vlekje zitten. Aldoende leert men. En er blijft maar eens een keer een vlekje zitten. Ja. Dan heb je dan het voordeel ook dat je het dan ook zelf niet ziet, dus hoef je er ook niet aan te ergeren. Nee, maar andere mensen die binnenkomen wel. Maar dan heb ik zoiets van, God, sorry hoor, ik zie het niet, ik dacht je dat wist. Ik zou ze schrodder geven. Ja. Ja. Kan natuurlijk ook. Ik bedoel, bij mij zijn er ook wel eens vlekjes, maar Ja. als ik er geen last van heb en iemand zegt er wat van, Ja. dan zeg ik, hier is het wel, begin maar. Mhm. Toch? Ja. Is er nog iets wat je zegt van dat wil ik nou absoluut nog een keer verteld hebben? Iets leuks wat je beleefd hebt, iets spannends of iets wat je aan andere mensen wil meegeven? Oh, ik heb heel in het begin toen ik van Graven uit met de trein naar huis kwam, toen nam ik de bus in Geleen. En toen zat ik in de bus met een stok en toen komt er iemand naar me toe en zegt van, en kind, ga je paard rijden? Ah, Dat is ook leuk. Ja, en aangezien ik toen de tijd helemaal niet graag had, dat hoeft niet iedereen aan mij te zien dat mij iets mankeert, had ik zoiets van, oh god, en dan moet die man ook nog een opmerking over mijn stok maken. Dus ik was er helemaal niet blij mee. En ik ben ook eens een keer in de bus blijven zitten, zodat de buschauffeur die had vergeten mij te zeggen van, oh ja, je moet hier eruit. ja, dat is natuurlijk stom. Je maakt inderdaad wel eens wat mee. Maar Maar dat er zijn, is overheen te komen. dat zijn overwegend leuke dingen. Ja. Oh, ik heb nog iets. Vanmorgen viel bij mij iets uit de kast. En dat wil ik jou eigenlijk geven. En eens kijken wat jij daarmee kunt. En eens kijken. Verklap je niet wat het is. Nee, paracetamol. Ja, paracetamol. Ah, er staat natuurlijk ook nog op hoeveel tabletten. Ja. Alsjeblieft. Toevallig staat het wel achteraan in de regel. Nou, staat trouwens op alle medicatie. Ja, ik had het nooit gezien en toevallig, omdat ik naar jou kwam, denk ik, wat zijn die brubbeltjes hier? Zou dat braille zijn? En dat is het dus. Ja, dat is braille. Waarom Alsjeblieft. zouden blinde mensen niet mogen weten wat ze in hun handen hebben? En je zegt op alle soorten medicijnen Op staat alle het? medicijnen staat het. En dat werkt. Dat werkt in zoverre dat ze daar bij de apotheek niet altijd erg rekening mee houden of gewoon automatisch de sticker eroverheen plakken. Ja, dan hebben we er nog niks aan. Ja. Nou, dus dat is een tip aan alle apothekers en andere mensen die iets hebben waar braille op staat. Het Plak er gebeurt niks overigens overheen. niet alleen hier. Het gebeurt in het hele land. Ja, goed. Overal zijn de mensen even... Ja. Goed. Bedankt, Celeste. Graag gedaan.